Van dichtbij. Gasten uit de streek, bij u zo'n tafel. Waar binnen ze echt en wat droogt harren? In deze podcastserie Van dichtbij gaan wij op zoek naar de persoon efter de functie. Dat kunnen mensen wezen uit de politiek, bedrijfsleven, uit de sociaal-maatschappelijke organisatie, cultuur of muziek. Wat droogt hun? Wat is hun aankomst? En hoe ben ze kaan wat ze nou stenen? En binnen er ook nog toekomstplannen. Anke Bielsma bouwt om plakken dat het verhaal bijenoorkomen. Onder Rone van het Loon bij de Waadzee joeg ze de lege tjerken en een oude garnalenfabriek naar Libben als cultureel mootingsplak. Maar haar verhaal gaat ook over verlies, veerkracht en de treest van taal. Hoe kan kunst een meerskip dragen? Krekt wanneer het Libben kantelt. Welkom Anke, wat fijn dat je ons koerdest voor deze podcast. Nou, dank u wel. Ja, want Anke, uit wat voor gezin komt zo? Ik kom uit een echt onderwijzersgezin. Mijn heid wie hoofd van de squallen. Eerst in Brandgem van de basissquallen. Toen nog legere squallen. En later in Driessen. En ik heb een oudere broer, een broerke en een zuske. Dus wij zijn maar 4 band dus. Ja, dus er wie altijd wel wat reuring. Er wie altijd een protte reuring. En wij werden ik deun nice te squallen. Dus het weer een bijzondere situatie. Want ik ben wel opgegroeid en ik ging naar squallen, maar wel bij mijn heid in de klas. Dus, en dat wie nog een twaalfmans squallen. Dus die hier staan, ik zit aan 3 hier bij mijn heid in de klas. En hoe is dat als BN? Ja, voor mij weer dat prachtig. Want ja? ik kon goed leren en ik vond leren ik leuk en ik vond squallen leuk. Dus ja, en mijn oudste broer kon ook goed leren, maar die vond squallen net leuk. Dus ja, dan viest automatisch het echt minder leuk natuurlijk om ja, wat er dan op squallen gebeurt. Dat is er thuis ook nog een keer op ons jongenlust. Ja. Dus nee, die wil je even op een oor manier ondergaan. Ja, en hoe is het net in de klas dat, nou Anke had een heeg cijfer. Dat komt vast omdat ze haar heid? Nee, helemaal net. Allereerst, ik had ze net ervaren. Nee, helemaal net. Het was een Lietse hechte groep. Het was een Lietse squallen. En ik had me daar heel veilig gevoeld. Nou ja, dat is wel heel mooi, hè? Want ja, het is vaak, soms yes dat wel eens, hè? Als ze dan bij ouders in de klas zitten, nou ja, dat wie net altijd even leuk. Nee. Maar toen had dat dus net zo. Nee, ik vond dat heel grappig. Dan, als ik erop waarom dan denk ik, mijn hart kan heel veel op zijn vingers fluiten. En dan wie ik gewoon in een huis bij mijn mem. En dan jed ik dus hart fluitje. En dan ging ik terug achterdoor eruit. En dan terug achterdoor erin. En dan zit ik weer bij mijn hart. En dan hingen de famkes in die tijd nog handwerken. En dan gingen we weer, terug de ene achterdoor bij mijn mem thuis er weer in. En dan hingen de famkes rond de keukentafel hingen we van haar handwerken. Want mijn mem is ik juf. Dus hingen we dat. Mooi compact bij elkaar. Ja, net een volle reis hier. nee. Maar je bent een geboren Friesin, hè? Ja. Wat had het longenskip van de Waadzee die leert over waar je bent? Oh, wat een mooie vraag. Ja, ik zeg altijd, ik kan mezelf net losjongen van de groen. Het is een onderdeel van hoe mijn hersenen zich vormen. Ik al heb een deel van mijn jeugd in Driessen ben ik grootgebracht. Maar ik had altijd die kust, daar woe ik weer heen. Dat had ik heel bewust gevoeld. En dat is toch, ja, die grote grieze kabels klaai, dat vind ik zo'n soort oerlandskip. Ja, daar groeit een protte gewas op, maar mijn hersenen zijn er echt goed toch gegroeid, zeg maar. En dan ik mijn ziel, dus ik als mens. Ja, want wat is dat? Is dat de wien die eigenlijk altijd om mijn kop heen jaagt? Ja, het is inderdaad wel heel sterk de natuur, die altijd groter is als die zelf. En als ze in dat landschap wennest en dicht bij de zee en de juiste zee vaak en de beste op zee, dan maken ze heel erg al die elementen mee. En
en dan is in die beschutting van die eigen tinken of in de beschutting van die eigen huis, daar kan dan een hele prutte ideeën groeien en leefde kan bloeien, zeg maar. Dus ik ga dat thuis. Ja, en wanneer wie nou het moment als toen dachtest van theater en muziek, ja, dat is wat ik ben, dat is wat ik meidje wil. Ja, ik wie vroeger een famke wat een heel soort ontlezen wie. Dus verhaal, dat had me altijd heel erg aansprutsen en taal. En ja, ik ben er eigenlijk toch min of te meer in roegelen. Toch altijd dingen leuk te vinden die op mijn pad kwamen en die gie ik dan ontwikkelen. Zonder vast omlijnd idee van nou dan ga ik dit voor de rest van mijn leven doen. Maar dan gaande wij de jaren komst ergens in terugte waarin als bepaalde vaardigheden herkest ik bij diezelf. En de mast altijd de kans griepen als het leidt. Het geluk komt je net samen aanwaaien. Dus in die zin eigenlijk al die stappen die ik maak, die er leert dat ik van theater tot dans tot in sport kwam, al die ervaringen neemt mij. Ja, want wie dat iets wat van u thuis wel stimuleert waard? Theater of muziek? Lezen kan ik inkomen. Mijn huid speelde altijd in het Sinterklaas-sprookje, dus voor het hier onderwijs. Ja. En mijn huid speelt het nog heel tijd. Hij is 81 nu en 80? Nee, hij wordt 81 nou. En mijn beide ouders lezen heel soort. En waar ik altijd muziek draait. Dus ik ben wel echt mijn cultuur opgroeid zonder dat wij nou echt van huis uit naar al je dingen taggen. Dus het waard echt, van huis uit waard het stimuleert, maar het wie net. Dat je hem overal heen toneel of dingen. Nee. Maar mijn squale giest dan naar dat Sinterklaas-sprookje. En ik denk wel dat de magische wereld van het theater voor het eerst hoe mij heen kwam. Ja. Van dichtbij. Anke, du hast toch wel een heel intens jaar beleefd na het verlies van die man. En zelf was het ziek. Ja. Wat had dat verloren voor jou in die werk en persoonlijk? Ja, die vraag krijg ik wel eens vaker. Van, bist ik verloren? En dat is net zo. Ik ben juist volle dichter kwam eigenlijk bij dat ik nog meer wit. Dat ik eigenlijk heel gelukkig ben. Ondanks het feit dat ik Gerrit verlen ha en mijn band hun heid verlen ha en ik zelf ziek werd. Elk mens maakt dat in zijn leven mij. Alleen nog bij mij kwam het in een jaar. Maar in datzelfde jaar kijk dat ik beppen worden zo. Dus de kist heel erg de focus op iets lezen. Zelfs in mijn zieke tijd ga ik echt nog altijd. Ik ga net eerst een west en ik ga me natuurlijk was heel beroerd viel. Vaak ik. Maar eigenlijk had ik me altijd toch een mazzelkont van. Ja, dat is toch wel heel bijzonder. Maar is dat ek waar sto bist? Dat sto overal toch de blommetjes of het mooie muziekje juist, ondanks dat het regent? Nou, bij mij is wel het glas heel vol altijd. Ja, ik ben net een pessimist. Nee, absoluut net. Ik zie altijd mooie dingen en treestvolle dingen. En natuurlijk, als het ergens middenin zit, dan het leven kan heel wreed wezen. En wie voor mij echt wreed. Maar als dat in het Engels dan mooi zegt, count your blessings. Ja. Dat bleef ik toch wel doen. En het had wel heel erg me bewust maken van dat ik heel goed begreep dat mensen nou zeiden van ik wil niet meer behandelen worden. Want een deel van mij stiert aan dat ben ik net. Nou, dat heb ik zelf heel sterk ervaren dat ik dacht
nee, het gaat tot het gaatje, maar dat ik dan op een gegeven moment denk van, waar bleef ik? Dan wil ik dat net. Nee. Want ik wil wel leven als ik het injochtje ken en zoals ik het nodig ga. Ja, en hier staat ek, daar staat wel besprutst dus ek mij die band. Of hier is iets van, nou dat is mijn stikje en die band snappen wel dat ik dat zo zeg. Of ben je dan heel iepen? Ja, je wordt heel iepen. Maar dat wie natuurlijk wel in die zin mijn beetje beperking, want mijn dochter wie wel zwanger. Ja. Dus wil er in haar leven groeide, waar ik zieker en zieker van de behandeling en van een operatie. Dus ja, dat is een beetje een lastige tjeststelling. Maar mijn zoon studeert geneeskunde. En dus daar kon ik het wel heel makkelijk mee houden. En mijn ouders die hebben mij in die zieke tijd opvang. Dan lag ik daar op de bank en die gingen mij mee naar het ziekenhuis en soms de ben ik. En ik mijn zusje en mijn broer en hun familie en hun gezinsleden. Ik ben echt weer in het nest. Ik was helemaal vertroeteld en verzwaren. Ja. Dus het had, nou ja, tuurlijk, zo'n ziekte, dat had natuurlijk hele rauwe kanten, maar dus echt heel volle, liefdevolle momenten. Enorm, ja, enorm. Ja. Nou ja, en ondertussen, de theatertjerken, wie er, dus er waren echt nog dingen te doen, liek het mij. Want hoe justo die rol van de theatertjerken in de mierskip? Ja, nou, ik mag dus wel zeggen, mijn naaste collega is Marije Kinderman en die had die theatertjerken draaiend houden, maar de programmering die we natuurlijk al ontwikkeld hier. Zonder haar hier dat ik echt net ken. En Marije en ik ben zo vliegen te bek dat begon. Gewoon, hier is een kaai, hier is een tjerke. En ik ben in gang. Zie maar hoe is dat voor elkaar krijgt. Leven vriend van mij had die tjerke gekocht. En nou, uiteindelijk, daar zak hoe ik erin. Toen had ik een stichting opgericht. En nou, onderwijl is dat uit ontwikkeld. En die theatertjerken die programmeert dus aan de ene kant voor de regio. Het is nooit alleen voor een dorp, daar binnen dwarpen te lieds voor. Dus voor de regio, maar echt gewoon omdat er een interessant onderwerp of een artiest is, weet er het meesten overal waar komen. Dat maakt het niks uit heel Nederland. Soms zelfs uit België en Duitsland. En daar kun je dan net heel gericht op programmeren, maar we hebben natuurlijk een heel soort toeristen in het gebied. En als het een keer regent, dan gaan ze toch zien wat er in de regio te doen. Dus dat zijn 3 categorieën waar ik voor programmeer en 3 categorieën die binnenkomen. En daardoor had er ook 3 verschillende functies in de mierskip. Ja. Want dan krijg je dus een heel soort gasten van vierens. Ja, die gaan ik ergens eten, die gaan ergens sliepen. Dus dan had het een economische impuls. En voor de leefbaarheid in de regio is het ook weer heel mooi. Het waren een hele grote groep vrijwilligers, een tuinploeg. En die gaan ik weer, maar al mijn projecten reizen die mij met mij. Ja. Want doe haast ik wil zijn verbinden om te versterken. Concreet in die dijstige werk als cultureel ambassadeur. Dus dat was daar dan ook op instest, op die mierskip en inderdaad bepaalde seizoen van het jaar. Van ja, mensen moeten ergens sliepen, toeristen, ze komen bij u, ze moeten ergens sliepen, ergens lekker eten. Was daar mij bedoeld? Of... Ik snap die vraag net. Nou, verbinden om te versterken. Dus die verbinding, ik opziek je mij de lokale... maar dat is versterken op een heel soort merken. Dus een economische impuls, dus economisch versterken. De gearworkingsverband tussen al je initiatieven en oerheden versterken. Want je krijgt
van mensen die een symposium bij die horen tot en die zeggen maar dat bij hem en kisto zorgen dat het culturele programma invuld is en kinderen ik mensen uit het dorp wat vertellen. We hadden het zien hoe de kassen. We maken combinaties. Ik maar de kassen maken. Ik denk dat wij wel zo'n een lied 30, 35 bedrijven hebben die het op een of andere manier verbonden binnen aan de theatertjerken. En dan komen nog alle instanties en stichtingen en op andere manier mensen die een verbinding hebben. Ja, dat versterkt ook een netwerk dat als ik het net doe, dan is dat er net. Nee. Van dichtbij. We willen ook even naar de toekomst zien. En wat was u als cultureel ambassadeur in 2026 realiseren? Nou, dit is mijn laatste. Het is cultureel ambassadeur is een soort erebaantje. Ik ben nergens in het dienst. Het is eigenlijk wat ik altijd al die, maar nu had het een naam gekregen. Ik ben nu in 2026 het laatste jaar. Of ik maar weer herbeneemd word, geen idee. Als het überhaupt gebeurt. Maar ik ga nooit dacht, ik moet dingen precies afvinkt. Ik wil wel dingen in gang zetten. En ik denk dat ik in deze 4 jaar verschillende stichtingen opricht heb. Verschillende initiatieven in werk zet die het ook hierna nog teruggaan. Zoals een World Press foto, naar de Watopera, gaan we nu naar het Zwanemeer van het Noorden. Er is, daar ben denk ik een heel soort mensen weer on verboen die het ook in de voorgaande edities met wat voor tentoonstellingen en projecten dan ook nou ik weer meegaan. En ik hoop dat we een oplossing vonden voor Theater Sens en Theater Kerknes om de toekomst in te kennen of ja, misschien moet ik wel bij elkaar brengen. Hè? Ja. Want haast er voor de theatertjerken, haast ik nog dingen dat ik denk, oh, die productie of die artiest of die wil ik echt daarheen naar je sta helje. Ben die er? Die binnen er wel, maar dat kan alleen nog maar als we wel echt een andere financiële stroom daar krijgen. Want oors is dat net houdbaar. Want wij moeten hier gewoon wel rekening houden met dat mensen toegang tot cultuur hebben. Daar is net altijd de hoofdprijs voor vregen. Eigenlijk haast nooit in deze regio. Want toen moest wel een beetje rekening houden met dat elke beurs het wat betalen kan. Dat budget het er altijd van het professionele podium materieel bij. Ja, en dat is een politieke keuze. Ja. Dus ja, daar wacht ik nou op. Ja, want wat vind je van de toekomst van de cultuur in Noord-Friesland? Had hij een goede toekomst? Ja, nou, dat ben ik heel nieuwsgierig naar. Ik had toevallig van de morgen de stemwijzer van Noord-Friesland. En tot mijn stomme verbazing zit er net één vraag over cultuur in. Dus van het hele lijstje onderwerpen, ik denk dat ze het ergens onder sociaal-maatschappelijk flappen of zo. Maar het woord cultuur wordt net neemt. Nee. Alleen nog de Friese taal. Nou, ik vind dat, ik had er even geen Fries woord voor, maar bedroevend. Ja. Ja, maar hoe kies dat iets? Wordt er dan net genoeg onder bel lutsen, terug us als meesten van nou, ik mag graag wel naar het toneel of naar een concert gaan. Rob ik dan net lood genoeg? Of? Ik heb geen idee. Ik vind dat het heel verbazingwekkend dat mensen daar heel fel op reageren kunnen van hoe cultuur en er moet altijd met jildfretters en het is de linkse hoek en weet ik het. Terwijl elke keer die het op een begrafenis komt, jet muziek. Ja. Hoe denk je dat maken wordt? Waar dan? Ja. Als zij van
we willen alweer een keer de nachtwacht zien, bij wijze van spreken. We weten alweer wat de nachtwacht is. Ja, maar dat is wel kunst. Ja. Als we ergens een monument hebben, dat is kunst. Ja. Dus mensen realiseren zich vaak net, zeker de mensen die te satsien ageren, dat kunst zit ook in uw taal, in uw lieden, in uw teksten, zelfs als dwarpstoneel maakt of je loftspullen, dat is alle jaar cultuur. Alleen er is ook nog een slag daarnaast en daar gaat het natuurlijk met name om. En dat nemen ze dan ook wel de high culture, als het saf verdienen was. Dat doe ik zelf nooit. Maar hoe leuk is het dat dus naar iets just van mensen die dat helemaal vanuit hun beroep doen. Daar kist ik weer enorm geïnspireerd worden. Ja. En natuurlijk, ik vind ook de dwarpshoezen en vind het al heel wichtig. Maar professionele podia, die ben echt heel wichtig. Want daar kist nog even een tosje erbij en daar kist die inspireren laten. Ja, klopt. En daar komen vaak echt weer hele en er komen zulke mooie dingen uit. Ja. Een laatste vraag. Als het voor u tjost, wat was toen nijlitten als makker en als mensje? Als mens? On, die familie of van theater Tjerkenes. Wat was toen nijlitten? In het eerste, ik ga ik wat mijn naam. Oh ja. Nou, dat had er ijs mee te krijgen. Dit is een speeltje wat ik gewoon via Vinted kocht heb. Het gaat me om de vogel die erop staat. Ja. Het is een witte rieger. En doet Gerrit nog leefde, wie die witte rieger, die zegt nog net zo volle. En alle keren wieste hij ons daarop in het veld. En dat bracht dus gelok. Ja. Dat wie eigenlijk een beetje het zegje, daar is weer in, hè? Ja. Breng gelok. Ja. En nooit zien we juist een hele prutte witte riegers. En toen dacht ik, en juist nou, moet ik erom denken dat ik dat net vanzelfsprekend vind, maar dat ik nog steeds die ene witte riegers zag die het voor gelok stiet. En als ik één ding nalaten wil, dan is dat ik hoop dat de mensen om mij heen, om mij zien hebben, dat ik altijd hoop en troost put ha en gelukkig was ben terug de ene witte regen. Ja. Mooi, heel mooi, prachtig. Want het is inderdaad een heel mooi beeldje van inderdaad 2 witte regens. Prachtig, heel mooi. Anke, dank je wel dat je ons komen van die mooie verhaal, die mooie antwoorden. En ik neem een beetje van die, neem ik mij. En ik hoop je dat de cultuur nog een heel lang leven had, een heel rijk leven had. Dank je wel. Graag gedaan. Van dichtbij. Gasten uit de streek bij u zo'n tafel.